even share. Kijken we naar het begin toch? Nou, ik haal heel wat scrunnig dat sasje trouwens. Ik moet heel veel omheen. Even shim. Wat een kakwieke. Sake smiet zijn tas op het onjocht, skopt de bal in de hoeken en ploft daarna met jas en al nog gewoon op de bank. Wie het maar al vast, manje. Dan wie deze week maar om. Nou, maakt het nou samen? Mem stiert op van haar stoel bij de keukentafel en rent naar Sake toe. Ja, samen maat dat. Sake slag lult de jermzoorn. Is er wat bad op squallen? Mem gaat naast Sake zitten en slacht haar hand op Sake heen. Alles misleerd en neer wol. De hele week al net. Zoals ik al zei, het is gewoon een kakweek. Nou, rustig blijven. Mem zal wat te drinken van die helje. En dan beginnen we even van veraf aan met vertellen wat er nou krijgt al je net slacht van de week. Goed? Nou ja, en dan vertelt Sake wat er al je bad is en hoe en wat. En uiteindelijk gaat er op avontuur met Rudolf Jan.